Welcome, Stier mensen. Het is de week of problematic situatie. Heel veel van jullie stiermensen het hebben relatie met een vispersoon. Jullie stiermensen gaat recognize dat een maakman wordt opgepakt voor some sort of fraud dat de maakman en de kreefman heeft gedaan. De week is gebaseerd op surround vrouwen en some sort of a onderzoek vanuit het buitenland. Dat is nou terug in Nederlands gekomen over some sort of a fraud of een weeskal en een waterman. Oké, weeskal en waterman. Dus, een vispersoon. Mensen komen achter wat een vispersoon heeft gedaan. Een vispersoon en een maakman. Have misschien is familieleden, misschien is marital partner, jullie Stier, recognize de geheim van deze maakman en zijn vrouw, dat is een vis. Some sort of geheim is nou boven water gekomen over deze koppel. Dus mensen nou krijgen some sort of informatie over een visperson en een maag. En de geheim dat ze houden. En dat ze is van op de hoogte wat een Leo was aan het doen. En had niks gezegd. Een onderzoek is geplaatst aan een boodschatter. Mensen nou krijgen inzicht en data over een boodschatter. En dat een boodschatter moet heel veel geld even gaan terugbetalen. Mensen recognize dat een boodschatter had heel veel geld genomen. Dat was niet voor ze. En mensen nou zitten om onderzoek te doen en een boodschap moet heel veel geld even gaan terugbetalen. Problematic situaties surrounding heel veel geld en een maakman. Een maakman en een maakvrouw is gepakt voor diefstal, voor fraudier, van documentatie en informatie. Een maakman en zijn partner en zijn vrouw is nou gepakt door de rector, want de rector recognized dat een weeskal en een waterman had een maakman en zijn vrouw documentatie gegeven om iemand anders data en informatie gegeven. Dus de rector, je ziet de energie van de rector komt keihard op een weeskalpersoon, omdat een weeskalpersoon en een tweelingpersoon en informatie gegeven over andere mensen en recognize wat is gebeurd. Dus problematic situatie, mensen recognize dat een kreefman had de waarheid niet gesproken. Een maakvrouw nou gaf data en informatie en data en informatie en een maakvrouw is gepakt met data en informatie dat was niet voor ze. Jullie stiervrouw nou recognize dat een boodschapperperson from another land of another andere land had de waarheid niet gesproken. Een waterman person is nou in heel veel problemen omdat de waterman person recognize dat een boodschapperperson had gelegen en bedrieger. Verdriet voor een waterman person omdat deze waterman person is gepakt door de rector voor wat ze heeft gedaan. Dus communicatie is nou, mensen nou recognize wat een vis en een ram heeft gedaan. Mensen is nou van op de hoogte, vrienden en kennis is nou in some sort of a problematic situatie. Heel veel geld moeten, is zoiets als een boodschappenvrouw van een andere plaats helpt een maagman om heel veel geld te verdienen. En mensen in authority nou recognize hoe een maagman had heel veel belasting, help krijgen om minder belasting te betalen. Mensen recognize dat deze maagman was geholpen door een weeskal en een waterman en een weeskal had deze maagman geholpen om data en informatie te geven. Jullie stiermensen nou recognize de geheim van een kreefman en een maakman. En hoe deze kreefman en maakman verdienen heel veel geld. En
Mensen nou krijgen informatie of al deze maakman en zijn vrouw falsify documentatie en informatie. En de rechter heeft deze koppel gepakt. Nou, als je man is een maag, je man wordt gepakt voor belastingfraude in deze weken. Omdat deze maagman en een kreefman gebruiken een weegschaal om informatie en data te vermijden of vervalsen of op te geven. Mensen al recognize dat de kreven de waarheid niet gesproken. Juli Stier, vrouw Stan Steven met de situatie met de scorpion, omdat Juli Stier vrouw nou recognize de leugens en deceptiveness van een waterman en een weegschaal. Mensen zitten een groot onderzoek om open te stellen aan een waterman en een weegschaal door te bekijken communicatie en e-mailcommunicatie van deze mensen en nou achter te komen wat is gebeurd. Heel veel van jullie steermensen nou recognize de leugens en deceptiveness of een crave en hoe een crave heeft jullie in problemen gebracht. En heel veel van jullie steermensen hebben problemen met de crave op de workfloor. En een groep van mensen is nou verdrietig over een situatie dat is nou uitgeblazen naar some sort of international onderzoek vanwege wat een kreefman heeft gedaan. Dus is zoiets als jullie steermensen recognize dat kreefman op de workfloor de waarheid niet gesproken. Verdriet is hier omdat jullie Stier recognize dat een weegschaal is nou gepakt met communicatie en documentatie. Like deze weegschaal had gedeel communicatie en documentatie of gedeel informatie wat moet niet hadden gegeven aan anderen. Problematische situatie, komt het eind van de week, de energie. Hier, het gaat snel. Jullie steermensen gaat mensen in authority helpen om some sort of a problem tot een eind te brengen. Vanwege doordat jullie steervrouw recognize dat de boodschap de abattement en een weegschaal is te ver gegaan. En heel veel mensen nou krijgen inzicht en recognize dat de Crave family had de waarheid niet gesproken. De rechter heeft een maakvrouw gepakt. Deze maakvrouw had kopie en data van documentatie. En ik kreeg hetzelfde data en informatie. En die recognize dat deze mensen sprak de waarheid niet. Namaste, tot de volgende keer.